Ik zie Arlene en ik zie terug toen de Geschicht weer vertaal, nach het laatste eind van de Geschicht. Ja, dit beeld wat ik hier heb is wat ik de zet en Onkel Bernie zijn hand hou en ik zei te hem dat mijn dad heeft levenstijd voor zijn ouderen en zijn geschwister gebed. En we zingen met een taub, we beden met een taub, we vertelden een van Jezus, van Jezus als persoonlijke heiland aannemen, waar Jezus wordt door leven leiden. En we zeugden van Jezus dat ding schijn, wenn dort weer wat dad zien, diepste droom weer en wunsch. Hij zei, wanneer ik die wil vangen, dan wil ik die van Jezus vertalen. Dat zij worden van Jezus weten en zij worden kunnen Jezus aannemen als persoonlijke heiland. En wie daar dat door, dat ding zo schijn. Wat de results zijn, weten we niet. Maar we weten dat de kinderen zijn gestreden en God alleen is daar wat het wasser kan wasser merken, wat de kinderen kan merken afgaan en dat wat wasser. Dus wanneer we horen met een op gebed verder wegvoeren, dan stond Onkel Bernie op en dan zei hij, die heeft wat duipet jesselt, wat wenig ha. Ja, dat we mijn ganz Hauptding in mijn geschwister en voor van Jezus vertaal en the way of salvation explain. Dat is waar we de weg voor zijn, dat we zo emotionally en was het falls ik zo, we kunnen dat feilen, wird ons vielleicht wird uns nicht noch einmal wahr sein. Und falls ich so, Onkel Bernie kann uns meist nicht lauten vor, er kann bloß meist nicht ans lauten Weg vor. Und dann, als wir so vom Hafen auf fuhren, dann stünden sie dabei und hielden. Und wir hielden auch. Und es hat so schön gegangen. Und das war so special. Wir haben viel Kontakt dabei nach Luther gehabt, auch mit ihm auch, aber er starb. Dus de nächste eng van die Jeschicht en het laatste eng van die Jeschicht, dat handelt zich om de familie, om de Rush family. Dat handelt zich om mijn dad zijn mama. En mijn dad zijn mama heet Ada Rush. We hebben nu krijgen Mother's Day, dan kwam dat eruit. En dat klaar weer woont dad zijn mama weer. Ada Rush, wat dad zijn mama is, zij is opgewassen met mom en dad en geschwister taub. Op een farm dicht aan Brandon, Manitoba. En ouders, dat zijn Charles en Mina Rush. En zij is de tweede jongste girl geweest in de familie, tweede jongste sibling. Ze woonde op een farm en de meisjes hebben veel op een farm geholpen. Daar waar de veel nog is, dat is Ada, waar ze al een beetje alle is, en dan met ihre zuster taub. Zu zijn, ze hebben een farm geschafft. We hebben nog niet ganz so viel information von ihnen, aber dort, wat we hebben, is een treasure. Ada en William, die waren een couple, ze deden dating, en over dem jaar hadden ze een baby. Aber dan kwam er een andere man, een rijke, oudere man, wat zeer overreden kon, wat hij alle wil kunnen geven, en wat hij alle had. En for some reason, wat we nog niet weten, maar dat baby had er niet ruim en zijn plan. En voor een oorzaak heeft de mama dan den zware decision gemerkt, dat baby weg te geven voor adoption. Ja, Ada Rush, die bevriend zich met een William, en ze naamde hem Jack, William Armstrong. En in 1933 in februari. Hier is Ada met ihre geschwister. Ada is in het blijven kleid. Dat zijn twee broers en ihre zuster. Hier is nog een beeld van Ada, mijn grootmama, mijn grandma, dad zijn mom, met ihre zuster Myrtle en haar man. Hier hebben we nog een beeld van dad zijn mom, Ada Mae Rush,
Ze hebben van in 1910 tot 2002 geleefd. So, er wordt goed tijd zijn geweest dat we weer haar kunt ertrafen. Wanneer God dat had en zijn plan gehad. En daar heeft er aber ook nog een halfzuster. Zij leeft nog, zij is gezond, zij voort en zij kan zich nog zelfs helpen. En aber zij is op het moment is dat nog touw. We hebben nog niet met haar gereed, aber we hopen in de near future dat we met haar weer contact hebben. Ik heb hier nog some beelden wat een beetje ook een beetje in resemblance zijn. Dat is dad en als zijn mama als zijn mama is jong geweest en dad. Ik heb hier nog een beeld van dad en zijn tante. En hier heb ik een beeld van dad zijn dad, William Kelly. Van waar hij jong is en meidelijk en Ella. Heb je nog een beeld opgesteld van dad, zijn mom en dad. Vielleicht dat Ella als hij is 14 jaar was, ongeveer. En ongeveer dat Ella wat de oudere dan hij had. Nog een beeld van dad en zijn oudere. Ook ongeveer dat Ella wat dad wat zijn was, is de oudere al Ella weer. Hier is nog een beeld van de sunset. Maar dat is een reminder dat hoe groot God is. En het ganze van dad zijn leven. Dad zijn ganze levensgeschichte. Het is te zijn hoe groot en wondervol God is. Hoe God gevierd heeft in zoveel als wie weten van beide kanten families. Zijn leven niet im licht, niet in de ware gebeurt. Zoveel als wie weten. En dat is, we zijn zo dankbaar dat Jacob Kornelsen heeft daar aangenomen. En hij heeft in een christelijke heim opwassen. En hij heeft de christelijke school en christelijke kerk gehad. Hij heeft den grond gekregen op Jezus Christus. En hij heeft zich met man bevrijd. Ze hebben ons kinderen gehad, ze hebben ons christelijk opgebracht. Hebben ons christelijk geleerd. En ons geleerd waar we kunnen vasthouden aan Jezus en voor Jezus leven. Dat is voor mij een wondervolle geschichte. En ik vraag me, God, wat wist u van mij en mijn leven? Wat wist u van ons als geschwister? Wanneer we van de Kellys en de Rush, zoveel als we weten, de einzige zijn wat Jezus kan doen. We willen Jezus zien goed uitbreiden. We willen voor Jezus leven. We willen anderen van Jezus vertellen. Dat is ons ziel en dat is wat ik geloof wat Jezus van ons wil.